Hou nog even je neus op, want we gaan beginnen met de podcast. Nee maar normaal klinkt het wel wat viezer, moet ik zeggen. Nee, maar hij is gewoon leeg. Oké, wat is dat Ik eigenlijk? ben helemaal niet... Ja, ik zou wel even nu pas beginnen. Nee, hoor. Ja, maar we starten mensen de podcast. Nee, maar goed, we kunnen... Gegorgel. Nee, maar goed, dat is een bruggetje naar tics. Hè? Bijvoorbeeld ook van spelers. Ik weet niet, Valentijn haalt altijd zijn neus op. Heb jij iets wat je altijd... Ik hou voor iedereen mijn neus op. Ja, zo stel ik je. Ja. Jij geen de tics, hele Henk? tafel. Nee, niet. Nee, Ja? zegt hij. Nou ja, Jij? toevallig. Hij zweet als een otter. Als hij drie woorden buiten op het parkeerterreintje Ja, zegt, ja, dan dat is begint hij al te zweten. Snel Is dat een zweten. tik? Dat is meer een lichamelijke reactie, toch?